Ja, ik weet niet of dat verrassend is. Ja, ik bedoel, ik vond het wel goed. Ik vond het wel mooi. De combinaties in het zoeken van, op de vleugels de acties kunnen maken en in de opbouw gewoon geduldig zijn. Ik vond nog wel dat we dat in een te hoog tempo deden en een te hoog looptempo. Zo van dat we de boel eigenlijk wilden forceren en bijna te veel deden, waar we eigenlijk de boete voor betalen in het laatste kwartier. Ik heb een aantal beslissende momenten gezien waarbij jij goede reddingen levert. Is dit dan het perfecte scenario voor een debutant bij Heerenveen? Mag je dat zo stellen? Ja, eigenlijk wel. Ik ben hier gekomen om te spelen en belangrijk te zijn voor Heerenveen. En als je dan belangrijk kan zijn met een aantal goede reddingen, dan is dat wel alleen maar goed en dat geeft een goed gevoel. Hoe goed was het eigenlijk deze wedstrijd? Ja, ik denk dat het in het begin heel erg aardig stond. We lieten het balletje snel gaan. Ze liepen een beetje tussenin. Maar we waren steeds gevaarlijk. Ook over de rechterkant met Luciano. Steeds eroverheen. En ik denk dat dat heel gevaarlijk was. Nu heb ik denk ik voor mezelf had ik scherper moeten zijn. Toch nog wat kantjes laten liggen. Maar ja, in de loop moet dat wel goed komen.